De deur die gaat open, mensen stromen binnen. Ik heb me laten kleden, de show kan beginnen. Ik hoor wat gesnot, gesnik en gegul. Dit alles ter ere van het verdwijnen in een kuil. Hier lig ik dan in de aula, nog een mooie Jan te wezen. Het leven is voorbij, Petrus is aan mij verrezen. Uit eerbeton lopen ze nog 1 keer langs mijn aangezicht, maar ik heb wel bekeken, ik hou mijn ogen dicht. Sput er niet te veel op mij, ik hou niet zo van die zwienerij. De kist is daarvoor veel te duur. En stop alsjeblieft met dat gekleur. Straks gaan we nog uitrieën, ik hen reuzenbof. Het gepeupel riet achter mij en ik mag voorop. Een sleetauto lieken rups voorbij. En langzaam komt mijn kuil dichterbij. Vaarwel, mijn vrienden, het gaat je goed. Zies me nooit meer terug, een laatste groet. Ik weet het is voor goed gedaan. En op mijn grafsteen, daar zies jou staan. Dit was een man van vlees en bloed. En doet het als wormenvoer, hoe goed. Wat de rest is slechts een bonkenrek, dus reken niet op zijn comeback. Aha, olijfolie staat links op de vensterbank. Gembersaus staat er mooi naast. Links van de literfles witte Natura zijn. Ze staan dus naast elkaar of staan ze in een rij. Geef mij een ogenblik, want dan kan ik misschien dit ogenschijnlijk toch niet al te grote probleem duidelijker duiden. Ja, het valt toch wel mee, weet u, ik zie het nog helder. Het was op de basisschoolmeester die zei tegen ons. Het was bij de gymles, nu allemaal in de rij, met het gezicht richting mij. Dan riep hij, kwartslag naar rechts draaien en rondjes rennen. En blijf vooral in de rij. Dus meester zei eigenlijk of je nu naar hem keek of naar het achterhoofd van de persoon die daar duidelijk voor je liep. Het is en blijft toch een rij. Kom ik thans terug op wat ik zojuist heb verteld. U weet wel, van de literfles witte Natura zijn en van de gembersaus, aha, olijfolie, links op de vensterbank. Het is dus niet meer de vraag. Staan ze naast elkaar of staan ze in een rij? Ondanks dat het etiket van de gembersaus en van de olijfolie en van de literfles witte Naturazijn duidelijk te lezen is, dus het maakt niet uit hoe het staat. Ik heb dus alles voor u op een rijtje gezet en hier blijkt mijn inziens duidelijk uit. Ja, mensen en flessen staan sowieso in een rij, of ze nu achter elkaar of naast elkaar staan.